Aan het einde van 1564, dan houdt Willem van Oranje een hele beroemde rede in de Raad van State. Dat werd later de Oudejaarsrede genoemd. En dan neemt hij geen blad voor de mond. Ik kan de gewoonte van koningen niet goedkeuren om het geloof en de godsdienst van mensen binnen willekeurige grenzen te beperken. Oranje voegde eraan toe. De Romeinse inquisitie, pauselijke of beter, de Spaanse inquisitie, het is inquisitie, hoe men het ook noemt. De edelen proberen ook wel op andere manieren opstandig te zijn. Zo gaat bijvoorbeeld Egmond naar Spanje, naar Madrid, om daar persoonlijk met koning Philips van gedachten te wisselen.